Welcome everybody. Welkom iedereen. Let's open with a word of prayer. Laten we openen met een gebed. Holy God, Heilige God, we thank you for your continued goodness and watch care over us. we danken u voor uw onophoudelijke goedheid en oplettendheid over ons. Help us to remember how to address you correctly. Help ons eraan herinneren hoe we u ook op een goede manier aanspreken. As human beings, we have many relationships. Als mens hebben we vele relaties. Parenthood is only one of them. En het ouderschap is daar maar één van. As we address you as our God, Als we u aanspreken als onze God, our Lord and our Savior, onze Heer, onze Redder, may we understand the true import of what that means. mogen we toch de ware betekenis Guide us ervan and begrijpen wat direct het us betekent. through this camp meeting, Leid ons door so deze that campmeeting, through the words of the teachers zodat we door de woorden van de sprekers and the thoughts of the congregation, en de gedachten van de samenkomst, not only your name, but your character dat niet alleen uw naam, maar ook uw karakter would be glorified. verheerlijkt mag worden. Help us to speak the truth for the times in which we live. Help ons de waarheid te spreken voor de tijd waarin we nu leven. We thank you for the great privilege of being in this movement. We danken u voor het voorrecht om in deze beweging te mogen zijn. But with that privilege, we know that there comes responsibility. Maar met dat voorrecht weten we ook dat er verantwoordelijkheid komt. Within our sphere of influence, Binnen onze invloed, may each of us exercise that responsibility wisely. dat iedereen in zijn omgeving verstandig met die invloed om mag gaan. En die verantwoording mag Help us to understand what it really means Help ons te begrijpen wat het daadwerkelijk betekent. to redeem the time. Om de tijd goed te besteden. I ask and pray in the precious name of Jesus. Amen. Ik vraag u dat alles in de kostbare naam van onze Heer Jezus. Amen. Can you hear me okay? Yes, I just don't see you. I can't hear my translator. Can you hear me? Sorry to interrupt. Someone is recording to the cloud. Please pay attention to that. One of the translators pushed to record to the cloud, and this is gonna stop everyone else recording. Thank you. Can everybody hear me okay? I can Yeah, hear you. sorry to interrupt again, Parminder. Someone pushed through. Okay, now you're good to go. Thank you. Sorry. Thank you. Since the last time we spoke, Sinds de laatste keer dat we elkaar hebben gesproken, I mean the last time I presented, eigenlijk bedoel ik de laatste keer dat ik presenteerde, there have been significant changes that have occurred in the world. zijn er in de wereld belangrijke veranderingen, hebben in de wereld belangrijke veranderingen plaatsgevonden.
I'm translating with the German language, and I don't know if there's internet disruption on my end or on your end. Parminder legt uit dat hij samenwerkt met de Duitse vertaling op het moment. En de internetverbinding lijkt ergens. The recording isn't smooth. Sometimes you're dropping it out. So I don't know if it's the problems at my end or at your end. Is everybody else hearing me okay? Yeah. Okay, so I'll try to continue with the German, but if it continues, I'll have to swap languages. Sorry about that. Hij heeft wat problemen met So, verbinding. many things have happened since we've last spoken together. Dus er is veel gebeurd sinds de laatste keer dat ik heb gepresenteerd. I guess the most significant thing that's occurred is the invasion of Ukraine. Nou, het meest belangrijke is natuurlijk de invasie van Oekraïne. And I know that many of us, probably all of us, are watching our computers or the TV to understand everything that's going on. En ik weet dat vast iedereen van ons via televisie, computer probeert op de hoogte te zijn. Now, I Alles don't te weten know wat er if gebeurt. what's happened has taken you by surprise. Ik weet ook niet of datgene wat is gebeurd als een verrassing kwam. We now know that we're in a new dispensation. We weten dat we nu in een nieuwe dispensatie zijn. It can be identified in different ways depending upon the model that you're using. Kan op een verschillende manieren gezien worden. But as we consider Ligt aan het model wat je Daniel 11 gebruikt. verses 40 to 45 Als we Daniel 11 vers 40 tot 45 bekijken. and the war between the king of the north and the king of the south, En daar de oorlog zien. De strijd tussen de koning van het noorden en de koning van het zuiden. our understanding is that we are now in the dispensation of the death of the king of the south. Begrijpen we goed dat we nu in de dispensatie zijn. Waarin de koning van het zuiden dood zal gaan. Now, maybe the events that are occurring which are precipitating that death En misschien de gebeurtenissen die ervoor zorgen dat die dood uiteindelijk zal gaan gebeuren. have caught you by surprise. Hebben jullie misschien verrast, die gebeurtenissen? Maybe you were not expecting things to happen in this way. Misschien had je het niet verwacht dat het op deze manier zou gaan gebeuren. In the movement, we have spoken about information wars and hot wars. In de beweging hebben we het ook wel gehad over informatieoorlogen en hete oorlogen. And if you have listened to the news media over the last month, Als u de laatste maand naar de media hebt geluisterd. if you've been watching the TV or YouTube, Als u televisie of YouTube hebt gekeken. you know that things are hot. Dan weet u dat de dingen nu heet, Hot. zeer heet zijn. I mean, there is a real physical war going on. Daar bedoel ik mee dat er fysiek een oorlog gaande is. And that may have taken you by surprise. En dat kan u misschien hebben verrast. What I want to do in the first part of this presentation, Wat ik in het begin van deze presentatie wil doen. I'm not sure how long it's going to take, Ik weet niet precies hoe lang dat gaat duren. but I want to go through a question and answer interview. Maar ik wil even een vraag en antwoord interview doorlopen. This was an interview by a Western journalist of a Russian filmmaker. Dit was een interview van een westerse journalist die een Russische This filmmaker Russian interviewt. filmmaker Die een Russische doesn't filmmaker have sympathies with Vladimir Putin's perspective. en die Russische filmmaker heeft geen keurt de oorlog af van Poetin. Hij is niet eens met Poetin.
but he does understand his mindset. Maar hij begrijpt wel de mindset van Poetin. And De I gedachtegang. think in the context of what is happening today, Maar als we kijken naar de context wat er vandaag aan het gebeuren is, the perspective of this Russian filmmaker is insightful. dan zijn de inzichten van deze Russische filmmaker erg interessant. Die geven heel veel inzicht. So I'm going to try to paraphrase this Q&A. En ik ga deze vraag en antwoord parafraseren. So I hope everybody's going to be able to keep up with me. Ik hoop dat iedereen een beetje kan bijblijven met mij. My Russian isn't very good, Mijn Russisch is niet zo goed. so I'm not going to pronounce some of these words or these names very well. Dus die woorden en namen die ik zal spreken, die zullen waarschijnlijk niet zo heel goed uit mijn The mond person komen. who's been interviewed, his name is Maxim Pozdorokin. Degene die wordt geïnterviewd heet Max Pozdorokin. Pozdorokin. I'm not pronouncing that well. I understand that. Now, this Russian this person was born in Russia, but I believe he now lives in the United States. He was educated in the United States. Hij woont nu, deze filmmaker is een Rus. Hij woont nu in Rusland, maar hij is opgeleid in de Verenigde Staten. And he has produced several well-received, important documentaries. En hij heeft al meerdere goed ontvangen documentaires gemaakt. So let's go into the interview, the question and answer. Laten we naar het interview gaan, de vraag- en antwoordsessie. The interviewer's question. De vraag van de interviewer, Number 1. vraag nummer 1. You've been very vocal in your work that there has been a whole narrative about America. U bent nogal duidelijk en heel stellig geweest over dat er een verhaal zit achter Now, this Amerika. narrative about America has been playing out in the Russian media. En dit verhaal over Amerika wordt in de Russische media naar voren gebracht. And most Americans aren't aware of what is being aired in the Russian media. En de meeste Amerikanen weten niet wat er in de Russische media aan de mensen wordt verteld. Can you explain what is happening in Russia? Kunt u mij uitleggen wat er nou in Rusland gebeurt? So the questioner is asking the following. Dus het volgende wordt gevraagd. There are things happening in Russia, but most Americans are not aware of what is going on there. Er gebeuren dingen in Rusland, maar de meeste Amerikanen weten niet wat daar allemaal gebeurt. in Rusland. Answer. Antwoord. I don't think Americans fully understand what has been fed to the Russians about the United States. Ik denk niet dat de Amerikanen weten wat de Russen te horen krijgen, gevoed, wat de Russen te horen krijgen over de Verenigde Staten. Not only the United States, but the West in general. Niet alleen de Verenigde Staten, maar überhaupt het hele Westen. Not just today, but after over the previous or past 10 years, the past decade. En ik spreek ook niet alleen over nu, vandaag, maar over de afgelopen 10 jaar. There has been an information war. Er is
een informatieoorlog gaande. A totally one-sided information war. Totaal eenzijdige informatieoorlog. And it has been waged so fully, so artfully, that it's made a lot of what's happening now preemptively possible. En het is zo kunstig. So I'll rephrase that Forward. because some translators may not understand what that means. Ik herhaal het nog een keer. So this information warfare is one-sided. Dus deze manier van oorlog voeren is And vanaf it's één been kant. prosecuted or waged by the Russians very carefully. En het is door de Russen heel zorgvuldig gedaan. And it's made what is going on today, the Ukrainian war, possible. En het heeft ervoor gezorgd dat datgene wat nu gaande is, de oorlog in Oekraïne, dat mogelijk is überhaupt. He says preemptively possible, which means that it took the previous 10 years of propaganda to bring us to this point. En hij zei ook dat het 10 jaar nodig had om al die propaganda te verspreiden, om tot dit punt uiteindelijk To make te it komen, possible. om het überhaupt mogelijk te maken. What this information war boils down to is the following. En de informatieoorlog brengt naar boven eigenlijk het So this volgende. is the Russian narrative that has been fed to the people of Russia for the past 10 years. Dit is het Russische verhaal wat de afgelopen 10 jaar aan de Russen daar is verteld. Without these 10 years of information warfare, Russia would not have been able to go to war now. Zonder die 10 jaar die daar vooraf zijn gegaan, was het niet mogelijk voor Rusland om de oorlog tegen Oekraïne te starten. Quoting again. Ik citeer nogmaals. The West is completely against us and trying to stifle and destroy our way of life. Het Westen is totaal tegen ons en probeert onze manier van leven te verwoesten. This is the message. Dit is de boodschap. It's a simple message. Het is een hele eenvoudige boodschap. But the Russian people have been told this over and over again. Maar de Russische mensen is dit keer op keer weer In so voorgelogen. many different ways. Op zoveel verschillende manieren ook. So, let's summarize. Dus, nog een keer samenvattend. The questioner asked, what has been going on in Russia? Degene die de vraag stelde de vraag, wat is er toch gaande Because most in Americans Rusland? don't have any idea what's been going on. Want de meeste Amerikanen hebben eigenlijk helemaal geen idee wat er allemaal gaande is daar. And the interviewee says the following. En degene die geïnterviewd wordt, geeft het volgende als There has antwoord. been a consistent message over the last 10 years. Er is een heel duidelijke, consequente boodschap afgelopen 10 jaar gaande in The Rusland. message is this simple. En de boodschap is heel simpel en is luidt als volgt. The West is completely against us, trying to stifle and destroy our way of life. Het Westen is tegen ons en probeert onze manier van leven tegen te werken en And te this message woesten. has been given in different ways to the Russian people. En deze boodschap is op verschillende manieren aan de mensen in Rusland gegeven. Question 2. We gaan over naar vraag 2. Can you give some examples? Kunt u mij een paar voorbeelden daar dan ook van geven? Answer. Antwoord. The Western sanctions back in 2014 over the war in the Donbass De westerse sancties die kwamen door de oorlog in You remember de Donbass in 2014. Dat herinneren we ons nog. that was an attempt
to destroy the Russian way of life. Dat was een poging van het Westen om de Russische manier van leven te verwoesten. Another example. Nog een voorbeeld. The backlash to the Russian disinformation campaign in the 2016 US election. Het ingrijpen van de Russen bij het 2016 verkiezingsprogramma van de Verenigde Staten. So in 2016, there was the United States election. 2016 was een jaar van verkiezingen in Amerika. And people in the West blamed Russia for that, saying there was a disinformation campaign. En de mensen in het Westen gaven de Russen de schuld dat er een desinformatiecampagne gaande was vanuit Rusland. This was an attempt to destroy the Russian way of life. Toen zeiden ze, zie je wel, dit is een poging om de Russische manier van Example leven 3. aan te vallen. Voorbeeld 3. The Russian doping punishments at the Olympics. De Russische dopingschandalen bij de Olympische Spelen. It's the same thing. Het is weer hetzelfde. You name it, if it has involved Russia and the West, Noem het maar op, als er maar Rusland en het Westen geïnvolveerd it's zijn. always the West trying to destroy the Russian way of life. Dan is altijd de Westen degene die de Russische manier van leven beïnvloedt. When in reality, of course, Maar in realiteit most Americans don't even spend much time thinking about Russians. zijn de meeste Amerikanen niet eens bezig met het Russische volk. En denken daar Let's niet eens over. summarize answer 2. Laten we het tweede antwoord nog een keer samenvatten. He's asked to give examples of the attacks by the West. Hij vraagt om voorbeelden over de aanvallen vanuit het Westen. Give 3 examples. Er worden dan 3 voorbeelden van gegeven. The 2014 war in the Donbass, which is the eastern part of Ukraine. Oost-Oekraïne was in 2014 een oorlog in Donbass. The 2016 interference in the US election. Het involveren, dus het ingrijpen van Rusland bij de verkiezingen van 2016 in de Verenigde Staten. And the accusations of Russian athletes taking drugs in connection to the Olympics. En de beschuldigingen tegen de Russische sporters die bij de Olympische Spelen beschuldigd werden van doping. These are 3 examples of many. Dit zijn 3 voorbeelden vanuit where vele. the West looks at Russia and says Russia is a bad country. Russians are bad people. Dit zijn 3 voorbeelden waarin waarin ze laten zien dat de Westerse Their way of mensen life is corrupt. slecht denken over Rusland. Rusland is een slecht land, corrupt. That is the Russian narrative. En dat is een slecht land. En dat is dus het verhaal dat wij Westen over Then he Rusland finishes by hebben. saying, of course, En dan eindigt hij het verhaal en dan zegt hij, ja, natuurlijk. most Americans don't even think that much about Russia. De meeste Amerikanen denken eigenlijk helemaal niet zoveel over Rusland. Question 3. De derde vraag. And does Trump fit neatly into this narrative, into this story? Past president Trump haarfijn in dit verhaal? The answer is yes. Antwoord is natuurlijk ja. But why? Maar de vraag is natuurlijk wel even, waarom It's dan? because Trump was, I'm going to say it this way, this is me, was the first American leader. Want Trump, ik zeg het even op mijn manier, was de eerste Amerikaanse leider Of recent times, vanuit het heden who wasn't trying to destroy the Russian way of life. die niet probeerde de Russische manier van leven te verwoesten.
And this becomes significant with respect to the timing of this Ukrainian war. En dit wordt dan belangrijk als we kijken naar de oorlog met Oekraïne. Simply put, Heel eenvoudig. Trump was a friend of the Russian people. Trump was bevriend of een vriend van het Russische volk. This is the Russian narrative, the Russian perspective. En dat is het verhaal, het Russische verhaal. De zienswijze, Why? perspectief vanuit Rusland. En waarom is dat Because zo? Trump was not trying to destroy the Russian way of life. Omdat Trump geen bedreiging was. Hij was niet bezig met de Russische manier van leven te verwoesten. Question 4. Vraag 4. So in their eyes, the Dus, Russian eyes, is that what caused the US backlash to him? dus in hun ogen was dat het Russische... So I'll rephrase the question. Ik heb het niet helemaal begrepen. Hij herhaalt de vraag. Is this why the American establishment was against Trump? Was dit de reden waarom de Amerikaanse elite Because tegen Trump was? Was not against Russia. Omdat Trump dus niet tegen Rusland was. Answer 4. Antwoord 4. Yes, that was the one and the only reason they were against him. Hij zegt ja, dat was eigenlijk de enige reden waarom ze tegen hem waren. Now remember, Onthoud goed, this is the Q&A. dit is een vraag- en antwoordsessie. The person who is answering Degene die antwoord geeft, is not giving his perspective, he's given the Russian people's perspective. degene die dus die antwoorden geeft, geeft niet zijn eigen perspectief, maar hij geeft het perspectief van het Russische volk. He's explaining the Russian information war, the Russian messaging that's been given to the Russian people. Hij legt uit wat voor boodschap er vanuit de Russen aan het Russische volk wordt gegeven. The only reason the Americans got rid of Trump En nu de Amerikanen Trump aan de kant hebben gezet, was because Trump was honest and straightforward about the Russian people. omdat Trump eerlijk en duidelijk was over het Russische volk. So they view him as an honest broker, a decent person. Dus de Russen denken eigenlijk positief over Trump. Ze zien hem als een goede man. And it's not difficult to go from that position En het is niet moeilijk om vanuit die positie to identify him as a Republican om hem dan te identificeren als een republikein. and to see that the Democratic Party En naar de Democratische Partij dan te kijken op de manier with Biden met Biden. President and Biden. before Biden, Clinton En voordat Biden er was, as hadden we Clinton. being the arch enemies of the Russian people. En die dan te zien als de aardsvijanden van het Russische volk. And when we say the Russian people, what we mean is the Russian way of life. En als we dan spreken over het Russische volk, dan hebben we het eigenlijk over de Russische manier van leven. We need to understand Begrijpen dat that the reason that this war is happening in Ukraine de reden waarom deze oorlog in Oekraïne gaande which is, has been going on for a long time now, dat is nu voor een lange tijd is gaande, because the Russians are protecting their way of life. omdat de Russen hun manier van leven heel duidelijk aan het beschermen zijn. It's a survival
for their very existence. Het is een overleven voor hun eigen bestaan. Now, you may think that's extreme, En wij zouden dan denken, dat is eigenlijk best wel extreem. Waarom is dat nodig? but is that not exactly what prophecy teaches? Maar is dat nou ook niet juist hetgene wat profetie ons leert? Question 5. Vraag nummer 5. So, based upon all that we've just discussed, Gebaseerd op hetgeen wat we nu al hebben besproken, of what the interviewee has said about the Russian way of thinking, over wat de interviewer heeft gezegd over de manier van denken van de Russen, the questioner asks, stelt de vraagsteller de volgende vraag. what effect does this have? Wat heeft dit voor effect? Like you said, it's not like the United States or Europe has done much to really feed this narrative. Ja, zoals gezegd, er is niet heel veel gedaan om dit Russische verhaal over Amerika echt te voeren. So from a Western perspective, Dus vanuit een westers perspectief the questioner is suggesting that what's the real problem? wordt eigenlijk door de vraagsteller gevraagd van wat is nou eigenlijk het It all probleem? seems rather extreme. Het ziet er allemaal eigenlijk best wel heel extreem uit. So the question was, what effect does this have? Dus wat voor een effect heeft dit dan? This mindset that's being fed to the Russian people. Dit gedachtegoed wat het Russische volk wordt Even though it's not true, voorgehouden. Ook al is het because niet waar. everyone in the West knows that they're not really that bothered about Russians. Dat iedereen in het Westen zich eigenlijk helemaal niet zo heel erg druk maakt over de Russen. So, I hope we all understand what the phrase or the term shadowboxing means. Ik hoop dat iedereen weet wat de term shadowboxing. So we all know what boxing is. We weten allemaal wat in And when you hokjes. box, you, of course, fight with a real person, a real Oh. opponent. Als je aan het boksen bent, schaduwboksen. So there's a phrase that you can box with an imaginary person. Dus er is een gezegde dat je kan boksen met een It's like ingebeeld boxing with your persoon. shadow. Het is net als boksen met je schaduw. It looks like there's someone there who's fighting with you, but it's not real. Het lijkt alsof er iemand met je aan het vechten is, maar het is niet echt. So the answer for question 5. Dus het antwoord 5, vraag What's 5. the effect of all this propaganda that the Russian government is giving to the Russian people? Wat voor effect heeft al deze propaganda dat de Russische overheid het volk geeft? Wat heeft het voor effect? Answer 5. Komt het antwoord op vraag 5? It's true. Het is The waar. Russian media has been totally shadowboxing for years. Het is waar dat de Russische media jarenlang aan het schaduwboksen is. No one was fighting back. Er was eigenlijk helemaal niemand die terugvocht. So the real person is the Russians, the shadow is the West. That's the parable. Dus de vergelijking wordt gemaakt dat de echte persoon Rusland is en de schaduw tegenstander is dan het Westen. But it doesn't really matter. Maar het maakt eigenlijk helemaal niets uit. If you ingrain this message of victimhood so completely, Als je de boodschap van de slachtofferrol what it does is when mengt, there's any kind of aggressive move
by Putin, als er dan ook een agressieve beweging is van Poetin, as there is now, zoals er nu te zien is, in Oekraïne, the people in Russia do not see it as an act of aggression. dan zien dus de mensen in Rusland dit niet als een agressieve daad. How do they see it? Hoe zien ze het dan? They see it as an act of defense. Ze zien het als een handeling van They see it verdediging. as them standing up for their way of life. Ze zien het als het opkomen voor hun eigen manier van leven. So let me just rephrase what the answer says for question 5. Laten we dat nog op andere woorden, op een andere manier even herhalen. What's the effect of all of this? Wat is hier nou eigenlijk het effect The allemaal van? effect is that when Russia stands up and fights, Dat Rusland opstaat en zegt, in the current situation, destroying or trying to annihilate Ukraine, Rusland opstaat, zegt en Oekraïne vernietigt. the people of Russia see this as a response to what the West is doing. En het volk, het Russische volk, ziet dit als een verdedigingshandeling. This is not an aggressive act by Putin, En dit is helemaal niet een agressieve handeling van Poetin. Dit is which zelfverdediging. means that Putin is not doing anything evil. Dus dat betekent dat datgene wat Poetin aan het doen is, eigenlijk helemaal niet slecht is. The war is legitimate. De oorlog is legitiem. Het is He may have gerechtvaardigd. invaded the Ukraine, but it's a defensive act. Hij mag dan wel Oekraïne zijn binnengevallen, maar het is een verdedigingshandeling. What is he defending? Wat verdedigt hij eigenlijk? He's defending the Russian way of life. Hij verdedigt de Russische manier van leven. Now, you have heard in the news, Je hebt in het nieuws vast gehoord, increasingly over the past week or 2 weeks, en met name in de afgelopen 2 weken, the thought or the idea of the use of nuclear weapons. de gedachte over het gebruik van nucleaire wapens. Now, you might think that is crazy. Wij zouden natuurlijk denken dat dat echt absurd zou zijn. The mindset of using nuclear weapons, even tactical nuclear weapons, Het gebruik van nucleaire, van kernwapens, ook tactische Is kernwapens, ridiculous. It's silly. is echt absurd. Het is hartstikke dom. But from their perspective, Maar vanuit hun zichtsveld, the nuclear threat that they possess computes, it makes sense to them. vanuit hun perspectief is het heel zinvol, de nucleaire bedreiging die Now, zij I'm not trying vormen. to call Putin an animal in the next statement. Ik wil Poetin in het volgende wat ik ga zeggen niet een dier, een beest noemen. But many Western journalists have used this imagery. Maar veel westerse journalisten hebben deze manier van spreken over hem al When toegepast. you corner a wild animal, Als je een wild dier in een hoek drijft, when you put them into a corner and restrain them, als je hem in een hoekje drijft en dan probeert so they've got no option of escape, vast te leggen, dan heeft hij geen they mogelijkheid meer van will do ontsnappen. what is ever necessary to protect and save themselves. Dan doen ze alles wat ze kunnen om zichzelf te verdedigen en zichzelf Even if it means los te krijgen. self-destruction. Zelfs al betekent dat zichzelf te We vernietigen. call that
fight or flight. Flight meaning to run. En wij noemen dat fight or flight. Dus dat is blijven staan. In of previous wegrennen. studies, we have called this the fast brain response. Blijven staan, dus vechten of wegrennen. En we noemen dat de reactie van onze hersenen vanuit onze And that's why snelle brein. the threat or the possible use of nuclear weapons isn't a crazy idea for them. Dus kortom, het gebruik van kernwapens is voor hen helemaal geen absurd idee. Because if you're a Russian Want als je nou een Rus bent and you have a way of life, a way of thinking, en je hebt een manier van leven, een manier van denken. as people in the past have said in the West, Zoals mensen in het Westen, in het verleden hebben gezegd. give me life and liberty. Geef mij leven, geef mij vrijheid. Give me life or liberty. Geef mij leven So en vrijheid. people would prefer to die than to have their freedoms taken from them. Mensen zijn bereid And you and om I are leven te saying, geven voor vrijheid. what freedoms are we taking from you? En dan zeggen wij, maar welke vrijheden nemen wij van jullie dan weg? We're making your lives better. Wij maken de levens van mensen en dus ook van jullie We've toch eigenlijk given you beter. all the riches that the West has to offer. We geven jullie alle rijkdommen die het Westen heeft te bieden. But Russians don't see it that way Maar Russen zien het niet op die manier. because they have been fed a story. Want hun wordt een verhaal voor. We might call it propaganda. We might call it information war. We kunnen het propaganda noemen, we kunnen het informatieoorlog noemen. That the West is trying to infiltrate the Russian way of life. Dat het Westen bezig is de Russische manier Now, van I have to leven te admit, I infiltreren. have no idea of what the Russian way of life is. En dan moet ik eerlijk toegeven dat ik niet weet hoe de Russische manier van leven er eigenlijk uitziet. Wat dat is. In the sense that what their aspirations, what their desires are, that they are different to ours. Ik zou niet weten wat nou wat ze nastreven, wat hun verlangens zijn. But En hoe they're dat at a anders is place ten opzichte van ons. that if you're prepared to destroy them as a people, Maar als wij hen proberen te vernietigen als volk, the only thing that they can resort to is the nuclear threat. is het enige waar zij naar kunnen grijpen de nucleaire bedreiging, dus kernwapens. Because everyone knows Iedereen weet they cannot win a conventional war. dat ze een gewone normale conventionele So, oorlog niet After all kunnen the winnen. mistakes that the Russian military have made, and we're all aware of that, Na alle fouten die het Russische oorlog of Russische leger nu heeft gemaakt, waar we nu allemaal you can see getuigen van why this zijn, is now being discussed. kunnen we natuurlijk zien waarom, wat de reden ervan is dat we dit überhaupt bespreken. Question 6. Vraag nummer 6. So we'll go back to question 5. What effect does this have? We gaan naar vraag 5. En we vragen dan, And the effect is wat heeft dit voor effect? Nou, en het effect is that Russia will do what is ever necessary to protect itself. dat Rusland er alles aan doet om zichzelf te beschermen. Zichzelf te verdedigen. What Vladimir Putin is doing Wat Vladimir Poetin doet, is not an act of aggression towards Ukraine. wordt door de Russen niet gezien als een agressieve daad jegens Oekraïne. That's a wrong way of seeing it. Dat is de verkeerde manier om dit te zien. What's going on Wat gaande is this is a defense of the Russian way of life. het is een verdedigingsmanoeuvre
om het Russische So leger question te 6. verdedigen. In Russia, this is not seen as saber rattling. Vraag 6. Dit wordt niet gezien als... So saber rattling is when two warriors, two soldiers stand in front of each other. Dit wordt niet gezien als een zwaardgevecht. Als twee soldaten met zwaarden tegenover elkaar staan. Two gang members. Twee bendeleden. They look at each other and they shake their weapons at one another, threatening. Kijken naar elkaar en ze zwaaien met hun wapens naar elkaar. Dreigen But elkaar. they don't do anything. Dus ze doen helemaal niks. They just threaten one another without taking any action. That's what saber rattling is. Ze bedreigen elkaar alleen maar een beetje, maar doen verder niks. Dat is wat It's similar to the concept we discussed about shadowboxing. dat zwaardengekletter betekent. En dit is ook dat het schaduwboksen. So the Russians, their position is the following. De positie van de Russen is als volgt. These are not idle threats. This is not saber rattling. Dit zijn niet alleen maar bedreigingen. Dit is niet alleen maar het rammelen van But zwaarden. rather, look what you made me do. Maar meer zo van, hey, moet je eens kijken waar jij Remember, mij this is toe the aangezet hebt. questioner. He says, based upon what you just said, Dit is gebaseerd wat je net zei. the Russians are not making idle threats. They're not rattling their swords. De Russen zijn niet alleen maar bedreigingen aan het uiten en een beetje met hun zwaarden aan het kletteren. They're going to say, look what you, the West, made me, Russia, do. Maar ze zeggen, kijk eens wat jullie Westen ons, Russen, dwingt om te doen. This is a rhetorical question. Dat is een retorische vraag. Answer 6. Antwoord 6. Exactly. Exact. The Russian narrative is the following. Het Russische verhaal is als volgt. We don't want to take the nuclear option. We willen eigenlijk helemaal niet de kernwapens grijpen. We know it's crazy, We weten dat dat gek is. but what choice do we have? Maar welke keuze laat u hier nog aan ons over? You try to destroy our way of life. Jullie proberen onze manier van leven te That's verwoesten. called slavery. Dat wordt You als try to slavernij make gezien. us slaves, Jullie proberen ons tot slaven te maken. slaves of the West. Slaven van het Westen. And we would rather have death than slavery. We willen nog liever sterven dan tot slaaf gemaakt worden. That is the Russian narrative. En dat is het Russische verhaal. And all this mindset today that the Russians have De hele gedachtegang die de Russen op dit has vandaag been de dag hebben, carefully crafted and nurtured over the past decade is heel zorgvuldig gevormd gedurende de afgelopen 10 jaar. we might call it the Russian propaganda or the information war. We kunnen het de Russische propaganda of de informatieoorlog noemen. Question 7. We gaan over naar vraag 7. Now, you may think U mag denken that there's intergenerational things going on in Russia. dat er tussen de generaties in Rusland bepaalde dingen, You know, that all of this applies to old people, not the young ones. dat er tussen de generaties in Rusland deze bepaalde dingen spelen en dat het alleen maar geldt voor de oude mensen in Because Rusland, in niet the de jongen. West, we know that there's a generation gap. Want in het Westen weten we dat er een generatiekloof is. Old people like me don't think like young people like you. Oude mensen, zoals ik, denken niet zoals jonge mensen zoals u. So question 7 is going to ask this issue, this point. Vraag 7 gaat over dit punt.
In your research, how broadly does this apply to Russian society? Hoe breed wordt dit gedragen onder de Russische samenleving? Wat komt er uit uw onderzoek? Many Americans Veel Amerikaanse have the burgers feeling, hebben het gevoel, perhaps naively, misschien zijn ze wat naïef, that there's a generational split in Russia. dat er een generatiekloof is in Rusland. In parentheses, like there is in the West. Ze gaan ervan uit dat dat een beetje hetzelfde is An als in het older Westen. audience that remembers the Cold War and is more likely to watch state TV may think this way. Iemand die alleen maar naar staatstv luistert, kan anders denken dan iemand die ook andere But a bronnen younger raadpleegt. generation Maar de jongere generatie, that doesn't remember the Cold War die ook niet uit de tijd van de Koude Oorlog and nog is afstamt tech savvy. en heel erg met Tech technologie savvy bezig is. means they understand and use technology. En dat betekent dat ze de nieuwste technologieën ook goed begrijpen. They won't be persuaded to see things the Russian way. Die worden eigenlijk helemaal niet zo verleid om op die Russische manier naar de wereld te kijken. Technology and the open internet must play a role here, mustn't it? Het open internet zou toch een rol moeten spelen Now we hierin. all know that Russia doesn't have a truly open internet. Oké, we weten dat Rusland niet een echt open internet heeft. So let's try and summarize question 7. Laat ons vraag 7 nog even... Okay, you've told us what's happened over the last decade. U vertelt ons, wat is er... Of u vraagt ons, wat is er de laatste 10 jaar gebeurd? The Russian people have been brainwashed. De Russische mensen zijn gehersenspoeld. But surely not all of them. Maar het kan toch niet bij iedereen zo het geval zijn? We have technology today. We hebben toch vandaag de dag technologie. We have our phones, we have our computers, we have the internet. We hebben onze telefoons, we hebben onze computers, we hebben het internet. Which is something that young people have fully accepted and integrated into their life. Wat toch de jonge mensen, de jonge generatie, volledig in hun leven heeft Not like the geïntegreerd, old people geaccepteerd. Niet als de oude mensen, who are stuck in their old ways die op hun oude manier vastzitten. and just watch the state or government TV. En naar de staatstelevisie zitten te kijken. So, is there an intergenerational divide in Russia? That's the question. De vraag is dus, is er een generatiekloof in Rusland? Answer. Antwoord. I think that depends on the level of willful agency people have. Ik denk dat het afhangt van de bereidwilligheid die de mensen hebben. So when he says willful agency, it means how much effort they make, how much information they have. En dat heeft er ook mee te maken hoeveel moeite ze er dus voor doen en hoeveel informatie ze ter beschikking hebben. Organized they are. Hoe georganiseerd zijn ze? For some younger Russians, yes. Voor sommige jongere Russen zeggen we ja. They understand and see things differently. Zij begrijpen, zien dingen anders. But it's getting so much harder to get this information, this Western perspective. Maar het wordt hen wel steeds moeilijker gemaakt om de andere informatie, het westerse perspectief You really have te to krijgen. make effort. You really have to take action. Dan moet je echt
moeite voor doen. Dat moet je echt willen, bewust doen. Now, you know that there are independent Russian media outlets. We weten dat er onafhankelijke media And they've now in Rusland essentially is. been closed down. En dat ze één voor één allemaal zijn gesloten. So there were these outlets. Dus dat waren dus de punten waar media werd uitgegeven. And if you made the effort to watch them, which was relatively easy in the past, you could get a different perspective. En als je dus in het verleden de moeite had genomen om daar de informatie vandaan te halen, dan was het dus mogelijk geweest. But those have now essentially all been closed down. Maar die zijn dus nu uiteindelijk allemaal gesloten. So there's independent news services which gave a different perspective of the war have been shut down. Een ander perspectief van de oorlog nu bijvoorbeeld is So if you want to helemaal know what's going uitgesloten. on, you have to know where to look. Dus als je nu echt wil weten wat er gaande is, moet je wel goed You op de hoogte can't go zijn. to any site and assume that you're going to get good information. Je kan niet zomaar naar elke website gaan en dan denken dat je de juiste informatie krijgt. The other thing that you need to be able to do now Het andere wat je nu zou moeten doen is to use, and I don't know how this translates, a VPN. Het andere wat ze gebruiken is VPN. Now, VPN stands for virtual, which means not real, virtual private network. VPN betekent virtueel privé netwerk. And essentially what this does, it hides where your physical presence is. Een VPN zorgt ervoor dat de huidige verblijfplaats waar je bent you can go onto the verborgen internet. is. Dus je kan op internet gaan. And you can tell the internet. Je kan het internet dan vertellen. That you're actually in another country from the country that you're actually in. Dat je nu in een ander land bevindt dan het land waar je dan uiteindelijk bent. So if I'm here in Europe. Ik ben nu hier in Europa. I can trick the internet and make it think that I'm in Africa, as an example. En ik kan dan als voorbeeld het internet even voor de gek houden en laten denken dat ik And in it's Afrika country ben. specific, not just continents. En dat is dan echt specifiek op het land. So you can have Per a land virtual, gekozen. which means pretend, private network. Je kan een virtueel privé-netwerk, pretend. Dus dat is So if you're in Russia een verbeelding. and you want to maken. use Western news services, Dus je bevindt je in Rusland en je wil westerse nieuws lezen. you can't. Dan kan je dat niet. Because now they've been blocked by the Russian government. En dat kan niet omdat het door de Russische overheid is So when you geblokkeerd. log on to the internet, Dus als je daar op internet gaat, you trick the internet dan ga je het internet dus even voor de gek houden. and pretend that you're in Germany. En dan doe je alsof je in Duitsland bent. And now you can visit all the websites that you want to. En dan kun je naar alle websites die je zou willen bezoeken. VPN. VPN. Now, VPNs are not complicated to use, but most people either don't know what they are or they're scared of them. VPN is niet moeilijk om te gebruiken, maar de meeste mensen weten niet wat het is of zijn er een beetje huiverig voor. They don't trust them. You have to know what you're doing. Je moet een beetje leren vertrouwen. Je People moet need to weten know wat how ze they doen. work, where to find them. Mensen moeten weten hoe ze werken. Mensen moeten weten waar ze
But there are de lots of VPN people kunnen who are vinden. scared to use them, Maar er zijn ook een just in hoop case they mensen get found out. ja, die er natuurlijk een beetje bang voor zijn. Want stel je voor dat je wordt betrapt door het gebruik ervan. People used to be able to use radio. Mensen gebruiken... But now they have been shut down as well. De meeste mensen gebruiken ook wel radio, maar dat is nu ook uit de lucht Or gehaald. the owners of those TV and radio stations have preemptively shut themselves down. Of de eigenaren, de radiostations zelf, hebben zichzelf uit de lucht gehaald. And we're all familiar with the new censorship laws that are now in force in Russia. Want we weten, ja, we zijn al op de hoogte van het censuur wat Rusland heeft opgelegd voor de media. So, the question was, Dus de vraag luidt, surely all the young people in Russia have not been conned, have not been duped. dus alle jonge mensen in Rusland zijn toch niet allemaal de dupe hiervan? And the answer is, it's not that straightforward. En het antwoord daarop was, nou ja, zo eenvoudig ligt dat niet. And the summary of all of that Samengevat, dat allemaal, is that the stratification of Russian society is not like the West. dat hoe de samenleving is opgebouwd in Rusland It's niet more vergelijkbaar is met homogenized het than Westen. our society. Het is anders It's opgebouwd more together, more cohesive. en het is meer cohesive, meer Not like the young people are samen. doing their thing and the older people are doing theirs. Het is meer samenlevend en het is niet zozeer dat de ouderen die doen dat en de jongeren doen dat en dat ze niet met elkaar bezig zijn. Especially when it comes to the Russian way of life. En helemaal als het gaat om de Russische manier van leven. Question 8. Vraag 8. All of these TV, radio, internet sites are either being forced to close or have voluntarily closed because of the censorship laws. Alle media, tv, radio zijn of gedwongen te sluiten of hebben zichzelf uit de lucht gehaald. Question. Vraag. Is that a sign that the Russian information war isn't working? Is dat eigenlijk een teken dat de Russische informatieoorlog helemaal niet If you're werkt? so good at your propaganda, Als je zo goed bent met je propaganda, why do you need to shut down these independent news outlets? waarom moet je dan die onafhankelijke nieuwsbronnen, Shouldn't your propaganda nieuwszenders be sluiten? able to counter them and resist them? Is de propaganda niet sterk genoeg om ze te lijf te gaan, alles te weerleggen en ze tegen te werken? Answer. Antwoord. I think you're a bit naive. Ik denk dat u een beetje naïef bent. This is exactly what you should be doing. Dit is juist wat je You, zou the moeten Russian doen. government. De Russische overheid is juist, moet Think dat of juist it doen. as a boat Denk eraan alsof je een boot hebt which has got some leaks. waar een aantal lekken All you're doing ondichte plekken is zijn. plugging or blocking the leaks, the holes in the boat. En het enige wat je wilt doen is het lek dichten. The propaganda has been working Propaganda werkt for the majority of people, voor het grootste deel van de mensen. but for the few that it hasn't been working for, Maar voor de weinigen waarvoor het niet werkt, we need to close them down. moeten we ze And sluiten. that's why those independent news outlets have been closed, basically. En dat is de reden waarom die onafhankelijke nieuwszenders zijn gesloten. So, the summary of all of this Dus samengevat van dit alles samengevat. is that it's not only a problem for older people, it's a problem for younger people.
is dat het niet alleen maar een probleem voor oudere mensen is, maar ook een probleem voor jonge mensen. Question 9. Vraag 9. So where do the tech companies fit into all of this? Waar passen al die technologiebedrijven hier nog in? Companies like Facebook and Twitter. Bedrijven zoals Facebook en Twitter. Now, all of them have been restricted in Russia now. They've all been cut off. En in Rusland zijn juist al die ook hoe zeg je dat, verboden, What Zijn niet about meer- YouTube? toegestaan. En hoe zit het dan met YouTube? Why is YouTube still on? Waarom doet YouTube het nog wel? Can YouTube be used to help give true and balanced information? Kan YouTube niet helpen om een goede en gebalanceerde informatie te geven? Answer. Antwoord. YouTube is problematic for Putin YouTube inderdaad is problematisch voor Poetin. because unlike the other platforms, Want in vergelijking met de it andere works platformen both ways. werkt het twee kanten op. The Russian censorship agency can't just turn YouTube off. De Russische de Russische overheid kan YouTube niet zomaar afsluiten. And the reason is En de reden daarvan is because Russian propaganda uses YouTube very effectively for its own means, its own end. omdat de overheid YouTube ook al gebruikt voor zijn eigen propaganda-doeleinden. Zeer effectief. And what the censorship agency can't do En wat het agentschap van is switch off censuur niet kan doen, certain channels and keep other channels open. They don't have that control of YouTube. is niet dat ze bepaalde kanalen kunnen afsluiten van YouTube en bepaalde kanalen kunnen behouden. Dat kunnen zij niet doen. Die autorisatie So hebben for the ze niet. moment, YouTube is one of the leaks, one of the holes in the boat that they can't plug. Dus YouTube is op dit moment een van de lekke Because they plekken in de currently boot. think there's more benefit to having YouTube than it being negative. Omdat nu nog de overheid van Rusland denkt dat ze meer baat bij YouTube hebben dan dat ze een negatieve invloed ervan ervaren. Question 10. Vraag 10. So the idea of creating a full media blackout isn't so simple. Dus het idee om een volledige media verbanning mogelijk te maken. Remember, is eigenlijk helemaal information niet zo simpel. warfare isn't that straightforward. Informatieoorlog is niet zo recht toe recht aan. You can't defend against every weapon. Je kan je niet verdedigen tegen ieder wapen. Answer. Antwoord Yes, hierop? I agree. Ja, dat ben ik met je eens. A term that Elder Tess has used frequently, referring to a game, Een uitspraak dat ouderling Tess ook wel eens called heeft whack a gebruikt. mole. Het is I don't know if you all know what a mole is. It's a creature that lives under the earth, makes tunnels and pops its head up in fields in your gardens. En dat heeft te maken met een mol die molshoop in je tuin maakt. And Het the is idea is if te maken you met een spel. close one hole, they just pop out of another hole. En als je een van die hollen, een van die molshopen gangen dicht maakt, dan komt And er there's gewoon a weer een nieuwe. game that's based upon this reality. En er is een spel gemaakt, gebaseerd op You deze try to realiteit. destroy something at one point and it just pops up somewhere else. Je probeert hem op één punt kapot So te the maken, maar dan answer komt het aan de andere kant weer is op. that yes, this information warfare is a losing game. En het antwoord is inderdaad dat de informatieoorlog een spel You shut is. down one information wat je sphere verliest. in one place and it pops up somewhere else.
Je probeert het aan de ene kant probeer je het af te sluiten en aan de andere kant komt er weer wat op. But each time you do that, it becomes harder. Maar iedere keer dat je het doet, wordt het lastiger, wordt het moeilijker. It becomes harder for the person seeking true information. Het wordt moeilijker voor de mensen om ware informatie te vinden. Often we will put Russia, China, North Korea all in the same category. Het gebeurt wel vaker dat wij Rusland, China en Noord-Korea allemaal in dezelfde categorie stoppen. But they're not all the same. Maar ze zijn niet allemaal hetzelfde. Russia will never become like North Korea, Rusland zal nooit worden zoals Noord-Korea. which is basically completely isolated from the world. Wat eigenlijk compleet geïsoleerd leeft van de wereld. But it's getting closer to the North Korean model, but it will never be like that. Het komt wel wat dichterbij, het Noord-Koreaanse model, maar dat zal nooit helemaal zo zijn. Question 11. Vraag 11. Does this filling the news desert, which means that there's no news, filling it with propaganda, does it work? Werkt deze manier van propaganda? Deze manier van nieuws? If you imagine a desert that doesn't have anything, Bijvoorbeeld als een woestijn waar niks is. no news, Geen nieuws. you're going to fill this desert with propaganda. En als je dan deze woestijn helemaal vult met propaganda, Does this methodology work if people don't have bread to eat? werkt deze methode als mensen Or geen their brood hebben om te sons eten? are not coming home from the Ukrainian war? Of bijvoorbeeld de kinderen die niet in meer Russia, thuiskomen, de zonen die niet meer thuiskomen van de your- oorlog in Oekraïne. Sons are dying in the Ukraine and there's no bread in the shops. Want je ziet als Rus, je zoon sterft in Oekraïne in de oorlog en in de winkel ligt geen brood meer. Already started, you're all familiar with that. Ik hoorde even niet wat hij zei. Now, wouldn't that reality that's going on in Russia Zou die realiteit die daar zich afspeelt in Rusland, wouldn't that begin to change people's mindsets? zou dat niet op den duur de gedachten van de mensen veranderen? So we might call it sanctions Wij noemen dat bijvoorbeeld die sancties. and military attrition. Attrition means the wasting away of your military. En het verlies van al je militaire... Answer. I believe that 90% of people in Russia Het antwoord hierop zou 90% van de mensen in Rusland see themselves as victims zien zichzelf als slachtoffer. and they just stick to their broad ideological viewpoint. En ze blijven hangen bij hun eigen They're not ideologie. changing their view of things. Ze veranderen hun zichtwijze, hun zienswijze niet. Which are deeply ingrained Wat diep in hun geworteld is. just because life is harder. Omdat het leven gewoon wat They moeilijker is don't geworden. connect the two. Ze verbinden de twee niet met elkaar. They don't connect. There's no bread and our children are not coming home because they've been killed. Er is geen brood. De kinderen komen niet meer thuis omdat ze zijn gesneuveld in de oorlog. They don't see those as being created by the Russian government. by Putin. Ze zien dat niet als iets wat door de Russische overheid, door Poetin They is say gecreëerd. this is the price that we have to pay Ze
Ze zeggen gewoon, dit is wat we moeten doorstaan, de prijs die wij moeten betalen zelf. for our freedoms and our rights. Voor onze vrijheden, voor ons recht. Question 12. Vraag 12. Or do they blame the West for all of this? Of geven ze het Westen misschien de schuld van dit alles? You all know the answer. We weten het antwoord natuurlijk al. Yes, this is what Putin is doing. Ja, en dat is precies wat Poetin aan het doen is. You have all heard the phrase, I We hebben hope. allemaal de uitspraak wel eens gehoord. You have all heard him say We hebben hem allemaal wel een keer al horen zeggen that sanctions dat de sancties are an act of war against the Russian people. een manier van oorlog voeren tegen het Russische volk is. So he sees a Stinger missile, Hij ziet dus een raket, een a Stinger, missile, een raket, a bomb, een bom, in the same category as a sanction. in dezelfde categorie als een sanctie. So if we say we don't want to buy your gas anymore, Als wij zeggen, we willen jouw gas niet meer kopen, he says that's an act of war. dan zegt hij, hey, dat is net hetzelfde als oorlog Not voeren. an economic decision. En niet een economisch besluit. And when you begin to see things this way, you En als begin je- to understand what the Russian mindset is. En als je deze dingen zo ziet, dan begin je ook een beetje te begrijpen wat de mindset van de Russen eigenlijk is. So what he's doing Dus wat Poetin aan het doen is is, connecting people's hardships hij verbindt de harten van de mensen, with the narrative of the invasion. de moeilijkheid, of de moeite die ze hebben in het land And met the de invasie. invasion En de invasie is the result of the attacks of the West, is the eigenlijk, attack of the Russian way of life. is eigenlijk een antwoord op op de aanval op de Russen. De manier van leven door het Westen. We'll just answer one last question We beantwoorden nog één vraag. and then we'll finish off in our next presentation. En dan zullen we in de volgende presentatie dat verder behandelen. Question 13. Vraag 13. Will harsh economic sanctions make ordinary Russians call for an end to the war? Zullen de sancties die nu zijn gemaakt de Russische mensen in het land oproepen om de oorlog te willen stoppen? The answer, Antwoord is no. nee. What a lot of people may want in tough times is the opposite. Wat veel mensen in moeilijke tijden eigenlijk willen is het tegenovergestelde. They want a display of strength against the West. Ze willen juist meer kracht tegen het Westen. And this is what Putin and the state media are ready to serve them. En ze willen zich meer kracht tegen het Westen uitoefenen. En dat is wat Poetin en de media So, as we hen close geeft. now, Als we nu we afsluiten, haven't quite finished the questions. We've only got a couple left, but we'll do them in our next study. hebben we de vragen nog niet helemaal behandeld. Maar dat doen we in de volgende studie. Why have I chosen to talk about this in this presentation? Waarom heb ik überhaupt dit gekozen om deze presentatie hierover te praten? Because I want us to understand Ik wil ons laten begrijpen, not only how Putin thinks, niet alleen hoe Poetin denkt, but how the majority of the Russian people think. maar hoe de meerderheid van het Russische volk eigenlijk ook denkt. Now, we know what prophecy teaches, En wij weten wat but I want us to understand. profetie ons leert. Perhaps we Begrijpen. haven't thought about this seriously enough. We hebben hier nog niet serieus genoeg over nagedacht.
We, like most of the people in the West, have ignored Russia. Wij, net als vele mensen in het Westen, hebben Rusland genegeerd. We've not understood Russia. We hebben Rusland niet leren And begrijpen. therefore, En daarom we don't understand the seriousness and the complexities of this war. En daarom begrijpen we de ernst en de complexiteit van deze oorlog niet. And how difficult the death of the king of the south will be. En hoe moeilijk. It's not going to be De dood van het zuiden, de koning van het as zuiden zal zijn. clean cut, as sanitized as we may have imagined. Het zal er niet zo eenvoudig en duidelijk en uitzien zoals we misschien hebben verwacht. The pain that we are going to experience De pijn die wij gaan in the ervaren bringing down of the king of the south in het neerhalen of in het neerbrengen van de koning van het zuiden is likely to be much worse than you ever anticipated. is mogelijk nog is veel erger dan dat we ooit hebben Not because meegemaakt. of the weapons of destruction, Niet door de wapens van destructie. not because the weaponry is so sophisticated today, Niet omdat de wapens zo geavanceerd zijn vandaag. but because of the power of information. Door de kracht, de macht van informatie. And this work has been going on for years in Russia. Dit werk is in Rusland al jarenlang aan de gang. And it's only now Het is alleen maar nu that we are really beginning to see the effects and the power of information warfare. Het is alleen nu dat we de effecten van de kracht van informatieoorlog echt in werking zien. It's naive Het is erg naïef to think that this is just a fight with Vladimir Putin, one person, Het is erg naïef om te denken dat dit maar één gevecht is met Poetin. or his cronies, the people that are next to him. Of de mensen die naast hem staan. This is much broader, much wider. Dit is veel groter, veel breder. We have the whole Russian people We hebben het complete Russische volk who think and believe what he does. die denken en geloven And wat this hij may doet. come as a rude awakening to us. Dit is eigenlijk best wel schokkend voor ons. It's going to be interesting in the coming days, weeks, and months Het zal erg interessant zijn in de komende dagen, weken, maanden. how the king of the south will come to his end, Hoe de koning van het zuiden uiteindelijk tot zijn einde zal gaan komen. because it may not be as straightforward as we think. Het zal misschien niet zo recht toe recht aan zijn zoals we hadden gedacht. And it may be more personal, more painful than you will have realized. En het zal misschien meer persoonlijk en meer pijnlijk zijn als dat wij hebben verwacht. Als wij hebben kunnen voorstellen. We are not just observers, We zijn echt geen but we are actors in this war. observeerders. Maar we zijn actief mee in deze oorlog. Let's pray. Laat ons bidden. Holy God, Heilige God, as we see what is happening in Ukraine today, als wij nu toch zien wat er hier in Oekraïne allemaal aan de gang is. as we see the struggle over spheres of influence, Als we de worsteling over de invloedssferen zien. we have not yet begun to realize or to experience Hebben we ons nog niet gerealiseerd of ervaren. the pain, the difficulty, De pijn en de moeite. and the decisions we may have to make personally. En de keuzes die wij persoonlijk moeten maken. As we see the power of information, Als wij de
kracht van informatie zien. being wielded before our eyes Die voor onze ogen as we see afloopt. the Ja. struggle that is going on in Russia. Als we de worstelingen die in Rusland gaande zijn zien, Help us to realize and to understand help ons dan te realiseren en te begrijpen how the truth hoe de waarheid, can mold and change a human being. hoe de waarheid een mens, een The menselijk wezen flexibility kan of the human brain vormen. En is a wonder, is beautiful. bedank u dat het zo'n wonderlijk effect heeft op het menselijk brein, de waarheid. But it's a double-edged sword, Maar het is een tweesnijdend zwaard. and it can be used to destroy people as well as uplift them. En het kan gebruikt worden om mensen te vernietigen, maar ook om mensen te verhogen. May we hear your voice Mogen we uw stem toch horen, speaking to us. die stem toch tot ons spreekt. May people hear your voice speaking through us. Mogen mensen toch uw stem ook door ons horen. As we live through the most momentous events in recent history, Als wij de meest heftige, the death of the King of the South. de meest bijzondere, heftige gebeurtenissen In van deze Jesus' tijd name, amen. mogen meemaken. De dood van de koning van het zuiden. Amen. In Jezus' naam. I want to thank you. Jullie allen hartelijk danken. God bless. God zegen.